Nou, wat mooi hè. Ik weet nog dat we hier een aflevering aan besteed hebben om te laten zien dat je je eigen kruidentuintje kunt maken. Ja. En zie hier het resultaat. Ja. Je ziet hoe flink het gegroeid heeft. Dus nu in de herfst kunnen we er wat vanaf gaan knippen. Wat we kunnen gebruiken met koken in thee. Ik ben meer een koffiedrinker, maar jij zegt, laat je verrassen? Ja, ik denk vooral met wat pittigere kruiden. Dan krijg je ook een lekkere pittige thee. Okay. Het weer is er nu nog niet naar, maar dadelijk als het kouder wordt is dat natuurlijk wel lekker. Lekker knussen, een kopje thee. Ja. Dus we gaan aan de slag. Okay. Mooi takje, wrijf maar eens over de bladeren en zeg maar welke geur dat je denkt dat het is. Ik denk citroen. Ja? Dit is citroenmelisse. Ja, je ruikt het al als je dat in een thee doet. Het is gewoon super fris. Oké. Dat is salie. Zal ook niet zo heel erg lekker zijn in thee, maar die is wel weer lekker bij verschillende vleesgerechten. Oké. Nou, hier hebben we er 2. Ja, rozemarijn en tijm. Nou, en vooral die tijm, echt heel kruidachtig. Ook voor de thee? Ook voor de thee. Maar ook voor gerechten, hè? Ook voor gerechten natuurlijk. Ja, natuurlijk. Sauzen, Italiaanse gerechten. Hij kan eigenlijk overal Pasta's, in. Ja. En je herkent denk ik het blad wel, hè? Ja, laurier. Ja, dat is de keukenlaurier. Hier heb je de donkere bladeren van nodig, niet de jonge lichtgroene. Hij is lekker dadelijk in de winterse gerechten bij de stoofpotten, bij soepen. Ik krijg er honger van. Ja. En hier hebben we nog een heerlijk kruid wat je kunt gebruiken met koken. De oregano. En dan hebben we hier natuurlijk een hele bekende staan. Dat is de munt. Dat is de munt. De munt is heel goed tegen verkoudheid. Maar heel veel kruiden zijn ook goed voor je immuunsysteem of voor je spijsvertering. Dus vooral dadelijk nu de weer wat kwakkelender wordt, is het wel raadzaam om af en toe een kruidenthee te maken. Ja. Lavendel. Ja, lavendel. Niet voor de thee, hè? Niet voor de thee, maar we gaan lavendelolie maken. Ah, lekker hè? Echt lekker. Ik heb zonnebloemolie, want als je olijfolie pakt, wat ik normaal wel heel erg lekker vind, maar die overheerst die geur, dus dat is niet zo lekker. Maar we hebben een priegelwerkje. Priegelwerk, alweer? Alweer, want we hebben alleen de bloemetjes nodig. Ja. En ik neem aan dat het niet voor het koken is, of wel? Nee, deze gaan we eigenlijk niet bij het koken gebruiken, maar die is lekker als bad of als huidolie. Maar wat ik zelf wel eens doe, is een paar druppeltjes als het lekker ruikt op de filter van de stofzuiger. En als je dan gaat stofzuigen, dan ruikt de hele kamer of ruimte naar lavendel. En lavendel is rustgevend, dus je kunt misschien ook een beetje op een doekje of een watje doen naast je bed. Voor een goede nachtrust. We gaan de pot zo helemaal vol doen, want ik wil natuurlijk zo min mogelijk lucht erin hebben. Want als er lucht tussen zit, dan kan het weer gaan schimmelen. En dat willen we niet. We willen natuurlijk lekkere olie krijgen. Dus we zullen ook af en toe een beetje met het flesje kloppen en schudden, voorzichtig, om de luchtbelletjes ertussenuit te krijgen. Kijk. Nou, hij zit bijna helemaal vol. Deksel erop. Ongeveer duurt het 2 weken voordat het klaar is. Af en toe tussendoor weer een beetje schudden of kloppen voor de lucht eruit te krijgen. En als het 2 weken in de olie heeft gestaan, dan kun je het zeven en dan schud je heerlijke lavendelolie. Ja, heb je heerlijke lavendelolie. Maar ik vind dat we hard genoeg hebben gewerkt. Ja, zullen wij eens aan de kruidenthee gaan? Oh, heerlijk. Zo. Heet water. En kruiden. De kruiden. Dus ik zou zeggen... Zelf kiezen? Stel je eigen thee maar samen. Oké. Nou, proost. Zwaar werken we toch, hè? Inderdaad.